hebben eigenlijk wel een heel verrassende dag gehad hè, vandaag. Ja, amai. We zijn dus eerst naar Bokrijk geweest. Ja. Bokrijk was top, hè? En vooral zo de tentoonstelling van Bruegel. Dat is toch een toppertje van. Ja, ik vond het leukste. We hebben deelgenomen aan een werk van Bruegel. Hè? Ja, inderdaad. Dat was mega mooi. Met de spiegels en al. Ik mag het niet te veel verklappen, want nee. Ik vind dat iedereen dat moet gaan zien. Ja. Als je met je vriend of gewoon met vriendinnen of familie iets romantisch wilt beleven, zou ik eigenlijk Bokrijk ook enorm aanraden. Want je hebt er supermooie meren, mega mooie uitkijktoren daar waar wij hebben gestaan. Absoluut, absoluut. Mega view. Zoveel meer dan het Openluchtmuseum. Inderdaad. Het is genieten in de natuur. We hebben aan de vijver gezeten, we hebben met de voetjes gedaan. Ja, met de voetjes. We zitten peddelen en zo. Het was enorm fijn. Ja. Dan zijn we weinig aan het proeven, hè? Maar eigenlijk veel meer dan alleen proeven. Het proeven was top. Dat was top, maar ik vond het eigenlijk ook wel super leuk dat we dan zo die rondleiding hebben gekregen van de wijnboer. Ja, we zijn dus effectief met de wijnboer de plantage op geweest. We hebben tussen de wijnranken gewandeld. Fascinerend. Boeiende ervaring. Wij zijn uiteindelijk ook gaan eten bij een van de beste restaurants hier in Limburg. In een sterrenrestaurant met enorm goede talent. Dus echt kort bij huis uiteindelijk. Een hele jonge kok, zo getalenteerd. En hier in de buurt. Dus we hebben eigenlijk vandaag culinair genoten. Ja, cultureel. We hebben cultureel genoten. Absoluut. We hebben wijn geproefd, wat ook wel een beetje culinair is natuurlijk. Maar het is blijkbaar nog niet gedaan. Want je hebt een verrassing, toch? Ik heb nog een verrassing voor jou. Je houdt van kastelen. Ja. Pracht en praal. We gaan naar Aldenbiezen voor Pilze Mysteries. Klankspel, licht geluid. Ik ga er niet te veel van vertellen. Ze gaat onder de indruk zijn.